Oud-wethouder Ruud Hietbrink van de gemeente Rijderland is gisteren geheel onverwacht in zijn woonplaats Bad Nieuwe Schans overleden. Hij was ruim tien jaar namens de Partij van de Arbeid wethouder in deze gemeente. Hietbrink kwam in 2008 in het nieuws door de sloopplannen voor buurtschap Gansendijk. Door de commotie die hierover ontstond, moest hij uiteindelijk opstappen als wethouder. Hij ging vervolgens aan de slag bij de Streekraad Oost-Groningen. Ook was hij bestuurslid van de PvdA-afdeling Oldamt. Het bestuur heeft in verband met het overlijden van Hietbrink alle activiteiten voor de komende week geschrapt. Ruud Hietbrink is 65 jaar geworden.